ben er klaar voor, hè? Ja? Je was even verplaatsen door. Officiële afstand. Ja. Nou, goeie. Goedemorgen. Wat ben je aan het doen? Wat ik aan het ben, ik zou even bij de tuin hier, want hij is waarschijnlijk wat levend wezen onder het sjergen. Ik denk van een stiemer. Oh. Dat is wel interessant, dan ga ik het gat dichtstappen, juster. En ik ga nou zien dat er weer op begonnen is. Ja? Dat is wel interessant. Nou, die dingen die mij over de kop houden, mij ook christelijke wezen maar wij. Ja, is dat zo? Ja, serieus. Ja, mij wezen maar wij. Ja, net iedereen is er bij mij met. Oh nee, maar ik wil misschien niet nemen ze mij en dan zetten ze 2 kilometer verderop uit. En dan laten een keuren hier mooi weer in. Ja. Ja. Maar dit is het kerken? Dit is Sjergen. Ja. Oké. Ja. En wat voor kerk is dit dan? Dit is de gereformeerde kerk van Watten. Oké. Bergen en Maasdienst. Ja. Ja. En jou ben ik van een mut dienst of? Nee, zeker net. Ik zeg hem, ik denk nou, maar ik weet misschien wat er doet. Hè? Okay. En die mut dan, waar zit het gat dan? Kunnen we dat zien of is dat? Nou ja, ik is het nog zien nog. Hij had ontrotten. Hij ziet het hier, hè. Daar zie je het. Maar als je het dan nog weer ontrotten was, want hij wilde er weer onder. Maar we geen vermoeden al, hè, want een week is geleden kwam mijn vrouw, die kwam met jou bij. En toen weer een mut die stutje, die was over de dik heen. En die ging in het circuit daar. Nou, dat was midden door de weken. Ja, net Nou, nee, ik zei tegen mijn vrouw, hij is goed mis. Want wanneer jij het circuit je al wat zien s'nachts. Dus wat doet het hier door de weken? Hij was zo praten maar naartoe? Ja, ik ben gemiddeld ben ik 4 uur een hele dag, 4 uur de hele dag ben ik in het veld. En ik ga nog een gigantische procedure, want ik ga de laatste 2 jaar ga ik vrij van werken. De baas betaalt me en ik krijg nog wat pensioen erbij. Nou. En ik ga naar vrouw die het werkt. Nou. Dus wat wordt meer? Ik ben zo'n 10 jaar. Ja, en de dagen met de kwart. Mijn vrouw zei van 14 dagen. Ik ben 60 de sabbateren. Oh, wie moet aan zo aan horen? Ik zei de dag van juist weer de kwart. Ja, hè? Ja, de dag van juist weer de kwart. Ik zei, maar dat kun je nou inhalen. Nou, daar gaan we dapper gebruik van maken. Dus dan ben jij er al. Ja. Nou ja, dat is juist nog wel. Dus dan gaan we eens even een prater. En je klets wel vaker even. Jawel, zeker wel. Ik ben zijn baas een beetje. Hè? Ja? Ik ben kerkrentmeester. Hij zit hier voor de commissaris. Ja. En ik regel de tuin wat, maar met vrijwilligers. Oh, shit. Dus zouden we dat je nog anders even naar daar heen. Nou ja, ik moet nou weer taststemming vrij, want ik moet hoe eigenlijk de gasmachine zien onderhoud. Dan zei je tegen hoe lossen we het op? Nou, dat lossen we hier even op. Ja. En dat We is hebben nog allemaal niets weer. tussen deze vergadering. Ja. Nou, ik ga nu aan erin. Dus, maar, nog, hè? ja, ik moet nu erin, maar dat, Ja, dat dit mag er wat aan. Beetje corona-kilo's. Ja, nee, ik weet niet wat het is, waar het van komt. Nee, maar wie gaat er onleg voor bij in de familie? Hè? Want mijn huid hier, mijn paken hier, mijn bebbe hier, dat is in verwachting weer. Dus mem hier, dat is in verwachting weer. Dat ik zei altijd bij Suijs, de hele familie had er onleg voor van grauw leef. Ja, maar in, hè? Dus ik moet zien dat ik het roken, want ik ben net in verwachting. Maar. Nee. Nee, maar Niet meer, hè? nee, maar mijn schoondochter die zei al, je bent beide liggen dik, want die verwacht dat ik een poppen. Oh. Die had een les mee staan, die stiert er op de buik daar en dan zie je ze alles te zien van, nou. Nou, ik zou zitten nog een nachtelijke dag. Ja, jij mee. Soort succes. Dat is wat lees. Ja.